Hoe zit het hier met de files? Nou, ben je in stapjachten, heeg uit rotondes. Dus files ben de reis net. Nee? Nee, dat wil je Niks. net doen. Dat wil je net doen. Je kent het alles aan. Je kent het alles aan. Gestapeld wonen. Heegbouw. Waar? In de buurt? Je net, in de Akkem een beetje. Als ze wordt bezocht, maar je net. Nee. Nee. Nee, dat is je net nodig. Dat is hier net nodig. Nee, nou ja, we hadden Steno- rond hier, hè. Ja. Als dit nog kan, dan hoeft hij net stapel te waaien. Nee, precies. Staan hier lekker van per hoezen leeg in het dorp. Ja. Mooi. Volgende. Serieus, een beetje grotere antwoorden krijgen. Want ik- Hang het een beetje van de vraag al. Maar geen terug. Licht- en luchtvervuiling. Ja, we hadden wel last van die verrekte stikstoftroep alweer. Ja, daar ben ik niet zo voorstander van. En Oerol. Nou ja, we ademen hier skinnenlucht in. We hadden zee hier achter ons. Ja, dus die die blaast dus de meest skinnen Noordzeelucht die hinnen. Dus Nog één keer, sorry. Ik ga de meest skinnen Noordzeelucht blaast die hinnen van AC. Dus Het is haast altijd noordenwind hier. Het is hier altijd verrekte kaart. het is Het promotie, hè? Ja, maar het is... Oh ja, sorry. Maar als het gaat over luchtversmarging, dan krijg je hier het mooie. We zijn hier een dark sky gebied, dus dat hebben we hier minimaal. We zijn juist een van de donkerste plakjes van Nederland. Ja. Ja? En dat is heel fijn. Ja. Ja, dat snap is ik. echt Ja, promotie voor de club hier. Maar brood stikstof. Dat haast er last van? Ik ga luisteren, ja, dat snap ik. ja, precies. Ja, Ja, ik snap. Ja, maar- Let op. Oerspanwerk. Saaiwerk. nee. Saai? Nee. Nee. Het is, Nee, dat is juist... Nou? Nee, ik zeker niet in saai Nee. werk. Dat is juist super. Alles was betingst, dat kan eigenlijk. Omdat mensen wel meedoen willen. Er komen hier graag mensen in het gebied. De ruimte is er om dingen te ontwikkelen. Dus ja, ik vind juist dat we op een gouden plak waaien en werken. Omdat het zoveel kan. ja. Zeker. Ja. Nou, dat ging jij ook zeggen. Ja. Ja. Ja, dat is voor Ja. de muziek. Ik zei, ik bedoel, ik zong dan ik nog wat. Maar hey, dat is wel genoeg om te zongen. Als het goed best. Extreem veel toerisme. Daar kennen we wel wat bij. Jawel. Jawel. Ja. Ik vind het juist leuk dat je hier mensen krijgt die hierheen komen omdat ze je zo verrast worden. En dan is het, als mensen zeggen, ja, maar je geen giethoorn worden. Nou, dan denk ik, doe me de helft ervan. En dan floreert het je nog weer op een hele andere manier. Als het maar behaast, was het harder was. Ja, ik snap het. Ja, dat klopt. Dat is heel goed zijn. Nee, dat Ja. dan ik zelfs. Nee, dat kan ik zo het net op. Nee, maar dat heel goed zijn. Ja. Onveilig gevoel. Nee, Absoluut nee, net. Nee. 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 De meeste Misschien- mensen, ja. Nee, deze serie misschien wel. Ja. Nou net. Nee. Nee, dit is echt nog wel een plak. En het is, sommigen vinden het misschien naïef, maar de door kan nog iepen. Ik ga jezelf theater Tjerkenes. Als er een vreemde auto voor de deur staat, dan word ik door de boerlui bellen van Anke. Er rent hier in en we gaan even binnen om koffie. Dus kies die erheen komen. De haast je meestal litten maar wel wat gebeuren, maar toch is er wel sociale controle. Dus, en mijn zoon, hoe ik me eigenlijk nooit onveilig te En voelen. daarna ben ik er nog. Heel goed. Ze hebben wel eens omworden trouwens. Maar... Ik ben er ook altijd bij. Ja. Ja. Geluidsoverlast. Wat dan? Het is tamelijk rustig hier over het algemeen. Alleen nog nu, als je die rappels ontzetten, nou is het iets drukker. Maar teruggekomen is het
Maar valt daar, hè? Het is stil. Ja. Ja, daar was wel eens last van de Hurde Wien. Ja, de wien dat vind ik wel vreselijk, maar goed, ja, je kent Ja. het alles aan. Dat zei, krijg ik al. Nee, het is hier hartstikke mooi stil. Ja. Ja. Wie had die vink hier nou achter ons? Wat? De vink? Maar die zit er wel op, komt wel goed. Dat hoop ik maar. Hier. Ja. Zo de wiet erop. Nee, dat is niet meer wat niet. Ja. Houd je bek! Goed, sorry. Extreem hoge huizenprijzen. Nou, het is hier wel bot omheen gaan in de tijd na corona. En dit gebied hobbelt er vaak natuurlijk een beetje achterom Ja. hè, naar de landelijke ontwikkeling. En dus juist nou dat de prijzen echt weer wat dalen. Ik denk vanuit de Randstad is het een walhalla hier aan prijzen. Maar voor de jongeren hier zou ik het nog wel graag wat zakje laten willen, zodat we wat meer jongeren hier horen kunnen. Mooi. Hoge parkeerkosten. Kost die niet. Kost je Nee. niet. Nee. Nee, het is ongelooflijk hoeveel auto's dat je er op die IMC kennen. En nee, ik vind dat echt heel reëel hier, overal. En ik maak zeggen, ja, dat maakt misschien net op zo'n film, maar als denkt iedereen, nu ik daar net steen wil, dan vind ik wel een orenwaai en dan knal ik hem daar del. Zeg ik goed. Ja. Ja. Dus voor al deze dingen mag je hier net wezen. Nee, Nee. dat is hier net. Nee. Daarom Dus- zijn we hier, denk ik. Ja. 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 Maar daarom is het wel eens leuk om het op te zieken. Maar ja, ik denk de afstand die wij rijden moeten op basis om ergens te komen, als dat vergelijkt is met mensen die daar in de file staan, dan denk ik dat wij voordeliger in ons leven uitbinnen qua tijdsbesparing als iemand die dagelijks in de file staat. Ja. En dan is die afstand van Amsterdam naar hier, die kist dan wel voortstrepen. Nou, dit is tot zover de promotie. Ja, mooi. Dat is een bijzondere Ja, maar dat klopt ik wel. Dat is waarom het wij Libje, omdat het je prachtig is. Ja. Het is gewoon, je kennen wel een heel paar dingen beter, maar toch ook hoor. En geen grote wiemoen hier. Nee, Daar moeten we nee, echt daar om ben wel denken meer, dat we nee. dit Iepenlandschap mooi zagen horen. En dit is een kernwaarde van het gebied, die iepenheid. En daar moest er net van die industriële messen inzetten die het alle magie weer voortloeken. Ja, nee. Maar hoe viel het hier? Thuis. Ja, Ja, dit is thuis. ja. Ja. Ja, zo viel het ik. Dat is hem fijn. Ja. Ja, Het is ik, ja. Ja. ik zou nergens oors in Nederland hoeven te waaien als hier. Ik kijk net. Nee. En nou. Nee, ja, ik ben van mijn studie, ben ik dan trouw de week in Amsterdam. Ik ben hartstikke blij dat ik alle weekenden hier weer heen precies. kan om weer thuis te komen. Schitterend. Ja, Dat is het. ben je wel tevreden? De campagne heet dan mag je hier net wezen. Dat is Ja. de reden. Vandaar. Kijken met Dat is een mooie versie dit, toch? Ik denk dat het Je hebt het aardig gemonteerd, denk ik. Ja, ben je wel tevreden? Ja, heel tevreden. Oh, jij bent Ja, al, ja? niet zo kwart de antwoorden, maar... Nee, prachtig. Ja. Prachtig, prachtig.